vraag die u stelde. Als ik alleen een regering krijg, en ik ga het gewoon noemen plat, van allemaal Hindustanen, en dan maakt het niet uit hoe gekwalificeerd ze zijn en hoe competent ze zijn. Maar het is eigenlijk gewoon gevoelsmatig wat leeft in die samenleving. Als ik alleen zie een regeerteam met alleen maar Hindustanen of alleen maar Javanen, ja, dan heb ik die zekerheid dat mijn belangen behartigd worden. Zo, punt 1. Zit u daar dat uw belangen behartigd moest worden? Jullie hadden toch zo gekletst over die bromtjari. Sranamang, 4 jaar geleden, 4,5 jaar geleden, midden bij Tego, tak nou een nep bromtjari. Nou een plastic bromtjari. En nou een echte bromtjari. Ze hadden jullie, want je hoort toch, die mensen die kletsen, wij discrimineren. Wij toch, van de andere partijen, vooral wij Kriolen, wij discrimineren richting de VHP-top. Of vooral de VHP'ers. VHP'ers. Maar dat kan we even, ja. If nou een blakke man bij tak dizzy. Ja, dat is ook de Mino bolobert. als ik alleen een regering Ja, mima kuno bolobeng. Toch? Want hier is als mij tak, ja. Hier, dus wie is in de gekwalificeerd? Ja? Sam. Dus dat wil zeggen, wie is asma no scoro? Yo, accommodeer asma. Ben je daar eerlijk bezig? Je voelt je veiliger met alleen maar Hindustanen en Javanen. Den blakke man die den VHP, o une shitak, na zo maar hoe dat no? Ja, die ezel van de Mexico-straat. Toch? Die andere, meneer Kooi of Navaning, die nu directeur daar speelt, Marwina ziekenhuis. Kijk ze laatst. Marwina ziekenhuis wordt heropend. Je moet je schamen, een ziekenhuis dient eenmaal 24 uur, jaar in jaar uit, open te zijn. Daarom heeft regering Bouters het gebouwd. Niet dat het dicht moet zijn en dat een paar maandjes voor de verkiezingen de Okoplei mooi weer. Heropening. Are you bouwing? Meneer Kooi, are you bouwing? Assembleelid, Ilongotron directeur dat penonode. Na Marwina ziekenhuis. Ina Cheng, are you bouwing? Kijkt u wat men doet met het Wanica ziekenhuis. Meneer, ik rijd nu met u naar het Wanica ziekenhuis.